Het is zondag 28 juni en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Stichting Zeeland Tolvrij is boos omdat een tolvrije Westerschelde-tunnel niet is opgenomen in het compensatiepakket dat Zeeland krijgt vanwege het afblazen van de marinierskazerne. En dat terwijl voorzitter Kees Liefting nog rond de tafel heeft gezeten met speciaal adviseur Bernard Wientjes. Wientjes begon eigenlijk zelf met te zeggen van nou ja, ik ging hier naartoe, naar Zeeland. En ik had eigenlijk het idee, dit wordt een appeltje en een eitje. Want we hebben net Rutte zien optreden in het Arsenaaltheater. We hebben mensen vanuit Zeeuws-Vlaanderen horen zingen over een tolvrije tunnel. Ja, dat is gewoon wat ze willen. Dus zo begon hij. En dan vervolgens heeft hij verteld van ja, maar ik heb nu ondertussen een aantal bestuurders gevonden in Zeeland. Die daar toch wat genuanceerder over denken. En dat eigenlijk niet willen en andere dingen willen. Ja, en wij, we kunnen op ons kinder kloppen, zeggen we dan hier. Volgens Wientjes verdient de tolheffing wel aandacht, maar heeft het afschaffen ervan geen structurele economische voordelen. Er zijn natuurlijk allerlei rapporten die aantonen dat het wel een structurele economische en sociaal-maatschappelijke ontwikkeling zeg maar zal verbeteren. Dus die zijn er, maar als je ze negeert of je wil het niet horen, ja, dan hoor je het niet en dan is het er ook niet. De stichting heeft nog een ijzer in het vuur en overweegt naar de rechter te stappen. Tolgeld van de Westerschelde-tunnel is gebruikt voor andere projecten en de stichting onderzoekt of dit juridisch mag. Een automobilist is vanmorgen vroeg om het leven gekomen bij een eenzijdig ongeluk in Zaamslag. Het slachtoffer is een 52-jarige man uit Terneuzen. Hij reed rond 6:15 met zijn auto van de Zaamslagse dijk af. Toen hulpdiensten ter plaatse kwamen was hij al overleden. Er is in de omgeving gezocht of er nog andere slachtoffers waren, maar er werd niemand gevonden. De politie onderzoekt wat er precies gebeurd is. Goedemorgen, mooi weer. Het is zeker, ja. Dit is de Quarantainer, een ontmoetingsplek voor cliënten van Emerges met hun familie of naasten. Terwijl bioscopen weer voorzichtig opengaan en mensen de terrasjes en de stad weer opzoeken, kiest Emerges voor een doorzichtige, maar dichte wand. Voor de veiligheid. Er zal maar een kwetsbare doelgroep zijn. Ouderen zijn, longziekte hebben. Dan is het in deze tijd best wel lastig. Van wat mag ik nu wel en wat mag ik nu niet. Dat zijn ook niet de mensen die nu op het terras zitten. Maar die willen wel bij hun naast op visite komen. De Quarantainer is voor een deel geschonken door Mind Ypsilon, de belangenvereniging voor familieleden van cliënten met een psychische stoornis. Want contact hebben en houden is in deze tijd zo belangrijk, zegt ook Anne de Gropper van Emerges. Ja, nou, zo'n opname is vaak heel heftig. En je komt ook in een wereld terecht waarvan je denkt van hoe gaat het allemaal en hoe moeten we dat doen en wat gaat er gebeuren. Dus echt goed contact is dan heel belangrijk, want je wil ook weten wat is er gaande, hoe gaat het. Ook voor de cliënten is dat natuurlijk heel erg belangrijk. Want ja, je familie is toch degene die dichtst bij je staat. De Quarantainer kan later ook als therapie- of kantoorruimte worden gebruikt. Concert at Sea is voor volgend jaar al bijna uitverkocht. Het is alleen nog mogelijk om kaarten te kopen voor de eerste dag van het festival op de Brouwersdam. Dit weekend was eigenlijk de 15e editie geweest, tot het coronavirus roet in het eten gooide. Er was online wel een thuisvariant met verzoeknummers en hoogtepunten van voorgaande jaren. Tijdens dit Concert at Home gingen de nog overgebleven kaarten voor volgend jaar in de verkoop. Dat zijn er niet veel. Alle mensen die een kaartje voor dit jaar hadden, kunnen die volgend jaar gebruiken. Ook is de line-up voor 2021 bekendgemaakt. Veel van de artiesten die dit jaar zouden optreden komen volgend jaar alsnog. Zoals Kensington, The Script en Direct. Nieuw toegevoegd is Davina Michel. Voor de dressuurruiters zijn er nog geen wedstrijden, maar vandaag was er wel een zogeheten meetmoment bij Manege de Croo. Dat gaat als volgt. De ruiters rijden in een van de buitenbakken in. Vervolgens gaan ze naar de arena om daar 2 proeven te doen. En dan moeten ze de bak uit om weer in te laden, krijgen ze de score en moeten ze weer naar huis. Voor de ruiters een prima alternatief in deze coronatijd. Ze hebben natuurlijk 3 maanden geen wedstrijden mogen rijden. En ja, je traint wel, maar het is ook fijn dat je weet waar sta ik. En als je dan vanaf 1 juli weer mag, is het toch wel fijn dat je kan meten waar ik sta. En dat wordt wel gewoon gedaan door echte juries. Ja, dat is zeker anders. Ten eerste heb je hier natuurlijk een eenrichtingsverkeer.
En je mag maar 1 persoon meenemen. Dus normaal heb ik bijvoorbeeld nog een trainer bij. En nu heb ik mijn moeder mee. En zij leest natuurlijk voor mij en ze helpt opzadelen. Toch heeft Rachelle liever een ranglijst om zich met anderen te vergelijken. Voor mij persoonlijk vind ik het wel fijn, een echte wedstrijd. Ook inderdaad omdat je dan hulp kan hebben van je trainer. En omdat je ziet hoe hoog je in het klassement staat. Ik heb toevallig volgende week nog een wedstrijd. En dat is eigenlijk eerst een meetmoment. Maar volgens mij is dat nu omgezet naar een echte wedstrijd. Dus dit was de laatste keer een meetmoment. En ook de eerste keer voor mij. Het bleef vandaag droog met een afwisseling van zonnige momenten, maar ook stapelwolken. En het was ook een onstuimige dag met een straffe zuidwestelijke wind. Dat zorgde voor steeds meer golven en een mooi plaatje met een afwisseling van zon en bewolking. Vanavond en vannacht houden we overwegend droog weer met opklaringen en ook bewolking. De wind blijft vrij krachtig uit het zuidwesten en de minimumtemperaturen komen te liggen tussen 11 en 14 graden. Ook morgen verloopt overwegend droog met een afwisseling van stapelwolken en zon. En opnieuw krijgen we te maken met een krachtige zuidwestelijke wind, windkracht 5 à 6. Vlak aan zee waait het soms mogelijk even hard, dat is windkracht 7. En de temperatuur komt te liggen rond 20 graden. En de andere dagen daarna die verlopen ook licht wisselvallig met geregeld een bui of periode met regen, vooral op woensdag. En het wordt ongeveer 21 graden. En tot zover. Fijne avond voor u en tot morgen.